Wat is het beste matras voor mensen met reuma? Nou, dat is heel makkelijk. Dat is zonder twijfel traagschuim. Traagschuim zorgt dat er minder druk is op de gewrichten en ook dat de doorbloeding optimaal is. En beide zaken zijn voor iemand met reuma heel belangrijk. De doorbloeding neemt ontstekingen mee weg en de druk zorgt voor minder pijn. Mensen met reuma kunnen heel veel last hebben bij het liggen. Ook is wel belangrijk dat het matras relatief droog is. Dus ik zou echt werken ook met katoenen onderdeken en katoenen dekbed wellicht. Pas op met iets wat isoleert. Dus bijvoorbeeld een donzen dekbed houdt de warmte vast. Niet alleen de warmte, ook vocht. En vocht is niet goed voor mensen met reuma. Daar kunnen de pijnklachten meer door worden. Dus voor iemand die last heeft van reuma is voor mij geen enkele twijfel. Ga voor traagschuim. Ander ding is wel, ik zou u wel aanraden. Ook vooral aanraden dat u het op proef krijgt, het matras. Het luistert namelijk heel nauw voor iemand met reuma. Dus net iets te hard, helemaal verkeerd. Net iets te zacht, helemaal verkeerd. Dus de kans is groot dat u misschien zou moeten omruilen qua stevigheid. Dat was het. Succes!